Het Sociaal Historisch Centrum voor Limburg verzamelt archieven, foto's en publicaties over de geschiedenis van Limburg. 2 van onze favoriete collecties zijn die van de Limburgse Land- en Tuinbouwbond en Zij Actief, de voormalige Boerinnenbond. We nodigden 5 enthousiaste boerinnen en boerendochters uit om in onze studiezaal te grasduinen in het boerenerfgoed. Hoe zag het boerenleven er vroeger uit? Wat is er veranderd door de jaren heen? Samen bekeken ze de fotocollecties en selecteerden vervolgens hun favorieten. Begin jaren 30 werd de Boerinnenbond opgericht. Naderhand is dit LVB en Zij Actief geworden. Maar voor de Boerinnenbond in die jaren werd getracht om ook de boerinnen kennis bij te brengen van alle werkzaamheden op boerenbedrijf. Zo is er ook eens een cursus kalveropfok gegeven. Ik heb voor de foto gekozen waarop kalk wordt uitgespoten in een boomgaard. Daar heb ik voor gekozen omdat wij thuis ook een fruitteelbedrijf hebben. En hedendaags gebruiken we eigenlijk ook nog kalk in de boomgaard om het gewas te beschermen. Alleen niet zoals het op deze foto gebeurt, maar wat weer zeer preciezer eigenlijk. Ik heb deze foto gekozen omdat me dit echt doet herinneren aan vroeger. Aardappelen gingen we rapen, vader stond bij de lagere school en vroeg of er jongens waren die wat bij wilden verdienen. Er waren altijd jongens die mee wilden en voor een dubbeltje een paar aardappelenmanden wilden vullen. Moeder kwam altijd met de koffie en boterhammen naar het veld. Daarvoor gingen de jongens ook. Dan hadden ze weer eten gehad die dag.